Wat is de beste manier om de Kapelse en Ierseke Moer te redden van uitdroging? Het veen droogt namelijk op en wordt onherstelbaar beschadigd en stoot broeikasgassen uit. Provincie Zeeland maakt zich hier zorgen over. En verder in het Zeeuwse nieuws. Rogier Veenstra blijft bij Kloetingen. En wat heeft een tolvrije Zeelandbrug ons gebracht? Goedenavond. Uit onderzoek blijkt dat het water uit het kanaal door Zuid-Beverland heel geschikt is om de Kapelse en Ierseke Moer te redden van verdroging. De provincie ziet dat dan ook wel zitten, maar dat geldt niet voor iedereen. De Kapelse en Ierseke Moer zijn veenweidegebieden tussen Ierseke, Wemeldingen en Kapelle. De gebieden zijn rijk aan vogels, kennen een grote variatie aan planten en zijn geliefd bij wandelaars en natuurliefhebbers. Op het ogenblik speelt het niet, maar door steeds meer langere droge periodes komt het gebied in gevaar. Het veen droogt namelijk op en wordt onherstelbaar beschadigd en stoot broeikasgassen uit. Provincie Zeeland maakt zich hier zorgen over. Ja, dat baart ons zorgen, dat baart Nederland zorgen, maar dat baart ook Europa zorgen. Want we hebben nou eenmaal te maken met instandhoudingsdoelen om de natuurgebieden die we hebben, dat we die moeten koesteren en in stand moeten houden. Dus we moeten er goed voor zorgen. Dus werd er in opdracht van de provincie een onderzoek ingesteld naar de beste manier om de moeren vochtig te houden in droge tijden. Uit dat onderzoek komt dat het inlaten van het zoutbrakke water van het kanaal door Zuid-Beverland de beste optie is. Maar die oplossing valt niet bij iedereen goed. Nee, wij denken dat het gewoon allemaal nog zouter wordt. Er is natuurlijk al veel kwelwater en we willen toch helemaal geen verzilting, extra verzilting. Er is een proef gedaan met water dat vanuit de poldersloten wordt overgeheveld. En dat smaakt bij bonen naar meer. Wij zouden liever hebben dat ze eerst eens proberen om het met die pompen uit te houden. Dat werkt net zo goed, hebben ze al aangegeven. Maar het kanaalwater sluit volgens het rapport en verder onderzoek prima aan op het water in de moeren. Het zijn allebei wateren die allebei zout zijn. Dus het kanaal is zoutwater en uit het gebied is zoutwater. Dus beide wateren zijn gewoon brak tot zout. Provinciale staten moeten er nu uit gaan komen. Gedeputeerde Niele zal met het rapport in de hand de statenleden naar een oplossing moeten begeleiden. Dus we gaan eerst provinciale staten meenemen. We gaan terugkoppelen naar de belanghebbenden. En pas dan komt het in GS om een beslissing te nemen. Dus dat duurt nog even. Het is nu zaaks om de tegenstanders van de zoutwaterinlaat te overtuigen of met een andere oplossing te komen. Voor de natuurgebieden is het sowieso goed dat het zo snel mogelijk gaat gebeuren. Apotheken in het hele land zijn komende donderdag en vrijdag dicht door een staking. Vakbonden en werkgevers onderhandelen al maanden over een beter salaris voor de medewerkers. Ze wilden eigenlijk ook gaan staken rondom de kerstdagen, maar dat werd door de rechtbank verboden. In deze manege worden paarden versierd en klaargemaakt voor de tweede editie van de Lichtjestocht. Je hoort het goed, niet met trekkers, maar met paarden. Ik ben heel enthousiast, zeker. Ik heb er hartstikke veel zin in. En ze is niet de enige, want de manege heeft 2 keer zoveel aanmeldingen ontvangen als vorig jaar. Dus loopt er dit jaar een stoet van ruim 40 paarden door Veren. Heb jij het mooiste paard? Dat vind ik wel. Ik vind het een heel lief leuk paard en ik vind dat ik goed mijn best heb gedaan. Dus als er een prijs was, dan had ik hem zeker gewonnen. Maar het daadwerkelijke doel is het vermaken van de ouderen in het verzorgingshuis van Veren, waar ze straks gezamenlijk langslopen. We doen het met z'n allen en hopelijk vinden de paarden het ook gezellig en leuk. Ja, hopelijk. Ja, nou, ze staan er redelijk relaxed bij. We doen altijd even zorgen dat ze goed, niet bang zijn voor de lichtjes, dat de kastjes goed vastzitten, dat alles veilig gaat. Dus dat komt wel goed. De gemeente Terneuzen meldde gisteren al fors meer vuurwerkschade dan vorig jaar. En vandaag blijkt dat dat ook geldt voor een aantal andere Zeeuwse gemeenten. De totale schade ligt inmiddels dus al ruim boven de €100.000. Vooral veel verkeersborden, prullenbakken en reclameborden werden vernield. Op Schouwen-Duiveland en Tolen lopen de kosten op tot elk €13.000 en in Hulst tot €7.000. De gemeente Goes kampt, net als Schouwen-Duiveland, Tolen en Terneuzen, met flink hogere kosten dan vorig jaar. Het gaat daar om €45.500. De burgemeester van Goes heeft laten weten dat voor de volgende jaarwisseling in de wijk Goes-Noord maatregelen moeten komen.
Schades zoals dit jaar moeten daarmee voorkomen worden. Hoeveel schade de andere Zeeuwse gemeenten hebben, is nog niet bekend. Rogier Veenstra is ook de komende 2 seizoenen de trainer van voetbalvereniging Kloetingen. Veenstra, eerder werkzaam bij onder meer Goes, is bezig aan zijn eerste jaar bij de Beverlandse club. Onder zijn leiding staat Kloetingen halverwege het seizoen 3e in de 3e divisie. De club is tevreden over de samenwerking en wil de komende jaren de volgende stap zetten met Veenstra als trainer. Op dit moment is het winterstop. Volgende week hervat Kloetingen het seizoen in de 3e divisie. Hoeveel zitten er inmiddels al in? Ik denk een stuk of 20, 25, 30. Nu de Westerschelde-tunnel tolvrij is, kunnen T-tags op verschillende plekken worden ingeleverd. Niet alleen bij gemeenten of milieustraten, ook bij bedrijven met veel T-tag-gebruikers zijn inleverboxen neergezet. Zoals bij dit taxibedrijf in Terneuzen. Aangezien wij veel gebruik maakten van de tunnel, ook veel tags hadden, ik denk zo'n 200 tags ongeveer, op wisselende locaties, verspreid door het hele gebied. Ja, is het de bedoeling dat we ze recyclen, dus dan is zo'n box handig. Het bedrijf heeft meer dan 200 T-tags in omloop. Daarnaast kunnen medewerkers hun privé T-tag inleveren. Het is de bedoeling dat ze uiteindelijk gerecycled worden. Het is goed om te recyclen. Het zijn veel apparaten, er zit een batterijtje in. Ik kan me voorstellen dat als we ze in de prullenbak gooien dat dat niet oké is. Ik doe hem er alvast in. Al die rompslomp rondom de T-tags, daar hadden ze nog geen last van toen de tol van de Zeelandbrug werd afgeschaft in 1993. Maar verder zijn er opvallend veel gelijkenissen. De provincie wilde eerst bijvoorbeeld dat er tol werd geheven tot aan het jaar 2000. Maar door de inzet en de volharding van de gemeentebesturen en ook de inwoners op Schouwen-Duiveland werd dat uiteindelijk teruggedraaid. We gingen regelmatig inspreken bij de Statencommissie. Ook bij Provinciale Staten waren we vaak aanwezig. Maar we hadden niet het gevoel dat het kwartje viel. En toen is bedacht om een stickeractie te gaan voeren. En half Schouwen-Duiveland had een sticker op zijn auto geplakt of op zijn woning of wat dan ook. En we hebben hier als burgemeesters aan de voet van de val hier, op deze plek, alle auto's aangehouden onder begeleiding van de politie. En een stickertje even uitgelegd waarom we ze vertraagden. En dat hele allegaartje heeft ertoe geholpen dat Provinciale Staten meenden om een voorstel van het College van Gedeputeerde Staten om, ik meen, de tol pas in 2000 af te schaffen, om dat af te schieten. En toen is afgesproken om dat in 1993 te doen. En daar waren we ontzettend blij mee. Ondanks deze blijdschap maakten de ondernemers aan beide zijden van de brug zich in het begin wel een beetje zorgen over hun klantenbestand. Maar dat bleek heel erg mee te vallen. Het was een nieuw iets. Hè. Je kon ineens voor een appel en een ei naar Goes, dat er een aantal mensen zeker wel op het idee gebracht daar te gaan winkelen. Maar andersom werd Schouwen-Duiveland, althans zeker deze kant, aan Zierikzee als koopcentrum, ook aantrekkelijk voor mensen uit de Beverlanden. Toen de tol er net af was, was het natuurlijk een nieuwtje. En toen zijn waarschijnlijk veel Schouwenaren naar Goes toegekomen en Goesenaren naar Schouwen. Maar dat heeft maar heel kort geduurd. En voor de rest is het een doorgaande route geworden. Het afschaffen van de tol heeft daarentegen wel invloed gehad op het toerisme op Schouwen-Duiveland. Dat heeft toch wel betekend dat er steeds meer toeristen, en zeker Belgen, Schouwen-Duiveland hebben gevonden. Maar ook mensen uit Walcheren die onze duinen en stranden hebben ontdekt. Dus per saldo zien we een toename. Daarnaast werd het ook aantrekkelijker voor het bedrijfsleven om zich op Schouwen-Duiveland of op de Beverlanden te vestigen. Economisch is die brug voor ons heel goed geweest. Omdat we natuurlijk zagen dat het zware verkeer, wat vroeger van Rotterdam over de koppen van de eilanden en via Walcheren naar Antwerpen ging, dat was voor hen korter. Ineens via de Midden-Zeelandroute kon over de Zeelandbrug. En dat effect hebben we hier wel gezien, dat het voor het bedrijfsleven aantrekkelijker was om zich hier te vestigen. Maar de toename van het vrachtverkeer heeft volgens Strating er wel voor gezorgd dat de brug is versleten en binnen 10 jaar vervangen of gerenoveerd moet worden. Dit had volgens hem voorkomen kunnen worden. Vroeger was die brug van ons. Wij reden erover.
Nu moet je nou kijken wie er nu allemaal overheen rijden. Eigenlijk hadden we die tol erop moeten houden. Want dan hadden we de brug kunnen onderhouden. En dan was het niet zo druk geweest zoals het nu is. Want ja, tol, dat schrikt toch een beetje af. En ja, het feit dat je tol moet betalen is toch in Italië, is in Frankrijk, is in Zwitserland heel gewoon. Alleen bij ons dus niet. Het begon allemaal heel mooi met een blauwe lucht, maar ook best een frisse westenwind. Vanmiddag kwam er meer bewolking en viel er ook plaatselijk een bui. Morgen dan is het droog en vrij zonnig weer. Zondagochtend vroeg valt er misschien hier en daar wat sneeuw. Maar dat gaat al gauw over in regen. En overdag is het dan ook regenachtig. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Het laatste Zeeuwse nieuws vind je natuurlijk altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een heel mooie vrijdagavond en alvast een heel goed weekend.